Hoi, ik ben Erwin Velders. En ik ben Rob Duvivier. En samen zijn wij Velders en Duvivier. En samen maken wij Nederlandstalige luisterliedjes die allemaal te beluisteren zijn op ons album Helderheden, te koop in de winkel, maar ook te bestellen via internet. Over internet gesproken, we hebben natuurlijk ook een website www.mooiemuziek.nl of www.veldersduvivier.nl. Kom gerust naar onze website toe en download onze nieuwe internetsingle Wil ze me zien. Of schrijf iets leuks in ons gastenboek. Kan ook. Onze nieuwste single Helemaal Niets zal 19 februari uitkomen. En op dit moment zijn we druk bezig met de voorbereiding voor een theatertour. Op 25 mei vindt de première plaats in de Poorterij in Zaltbommel.